In deze aflevering Richard de Bruin, die ons alles vertelt over Betuwse streekproducten. Ik ben Astrid de Groot, dit is Tiel aan tafel. Tiel aan tafel. Aan tafel Richard de Bruin van het RBT, maar... Regionaal Bureau voor Toerisme Rivierenland. Aha, een heel mooi verhaal heb je daarover. Want Regionaal Bureau Toerisme, dan denken we aan de promotie van de Betuwe, Flipje. Ja. Want wie kent Flipje niet natuurlijk? Ja, inderdaad. Ja. Maar verder, want het gaat natuurlijk veel verder als dat. Ja, het gaat veel verder als dat. We zijn natuurlijk heel erg druk bezig in de afgelopen jaren met elkaar, met gemeenten en ondernemers, om meer economische groei te winnen uit toerisme en recreatie. En dan wel naar aard en schaal van het landschap. Maar als je gaat kijken naar wat we eigenlijk met elkaar doen, dan kan het eigenlijk een stukje beter. Een van de dingen die mij ongeveer 15 jaar geleden ook opviel, wat tot op de dag van vandaag, waar we weinig invulling aan geven, is we leven eigenlijk in een streek die alles te bieden heeft. En hier groeit en bloedt van alles. Alleen wij stoppen het in zakken en kratten en we exporteren het de regio uit. Zonder dat we daar een branding aan meegeven. En dat is nou zo zonde. Als je nou met elkaar weet dat je gezamenlijk een streek op een goede manier kan wegzetten. Bijvoorbeeld zoals het land van Maas en Waal of de Bommelerwaard. En in dit geval de Betuwe. Dat je dat met elkaar op een goede manier kan doen. Want we hebben zoveel kracht in deze regio. Aangaande als het gaat over voet onder andere. Maar we doen er nog zo weinig mee. Dus iemand in Amsterdam die denkt aan de Betuwe. En wat is dan het merk waar ze volgens jullie aan moeten denken? Wat moet er dan boven komen? Ja, nu doelen we ons heel erg sterk op het streekproduct. En dat gaat heten Betuws Best. Dat is een label waar ondernemers aan op kunnen aanhaken. En dat doen we niet alleen voor de streekproducenten, maar dat doen we ook voor de horeca bijvoorbeeld. Okay. Want het gaat per saldo om het food component. Ja. Food, maar dan hebben we het natuurlijk over de appels, de peren, hè, zoals we het en dan denk je ook aan promotie, dus fruitcorso, maar die doet ook niet alleen natuurlijk het Betuws product of... Nee joh, kijk, wij kijken met elkaar, dat doen we niet alleen als organisatie zijn, maar we worden ook gevraagd, bijvoorbeeld door Stichting Platteland Rivierenland, om mee te denken over de ontwikkeling van een streekmerk. Nou, en als we kijken naar de Betuwe bijvoorbeeld, dat hakken we eigenlijk in tweeën. Omdat de Betuwe bestaat uit twee bestuurlijke regio's. En wij hebben dan samen ook gemeend van, nou kunnen we het niet met elkaar gaan oppakken. Dus als we het nu hebben over van oost naar west Betuws Best, hè, om het helemaal mooi te zeggen. Ja, mooi. Ja. Dan maakt het eigenlijk veel sterker ook. Hè, om één verhaal erbij te hebben. En toen hebben we gezocht naar een merk wat het beste bij zou kunnen passen. En daar komt eigenlijk Betuws Best uit rollen. Nu weten we ook dat we, als we zouden gaan kiezen voor een erkend streekproduct bijvoorbeeld. We hebben in Nederland een stichting erkend streekproduct. En daar is al eerder iets mee gedaan, een aantal jaren geleden, volgens mij een jaar of vijf geleden. En, maar die ondernemers die houden niet zo heel veel van heel veel regels. Hè, die ondernemers willen graag ondernemen, maar ze willen toch een merk hebben waarmee ze zichzelf kunnen onderscheiden. Mm-hmm. En wij willen met elkaar eigenlijk het erkende streekproduct, het beter streekproduct, met zo'n label proberen met elkaar dat uit te dragen en daarmee ook ons te onderscheiden. Betuwse producten, ja, dat is er in te kust en te keur natuurlijk, maar daar hebben we ook wat materiaal van en daar gaan we even naar kijken. We'll be right back.
Nou, dan zien we van allerlei mooie beelden voorbij komen van de Betuwe. Ja. Fruitcorso, kersenparty, hè, allerlei dingen die al gedaan worden. Ja. Maar hoe gaan jullie nu specifiek de stap maken om Betuws best op de kaart te zetten? Ten eerste gaan we nauw in gesprek met de evenementen die we in onze regio hebben. Bijvoorbeeld de Rode Kruis Bloesemtocht en het Fruitcorso. Deze twee evenementen bijvoorbeeld maken heel weinig gebruik van het eigen streekproduct. Dat vind ik een gemiste kans. En dus daar hebben we met elkaar gezegd van, weet je, laten we daarna gaan kijken hoe we daar iets aan kunnen doen. En dus we gaan dus samen met het Fruitcorso bijvoorbeeld kijken hoe we volgend jaar een soort van streekmarkt kunnen gaan realiseren met het streekproduct. En dan nodigen we dus de ondernemers uit die streekproducten hebben gemaakt om daar acte de présence te geven met het product. Zo is het eigenlijk ook vroeger begonnen. Hè? Dat, ja, inderdaad. Ja, want het Fruitcorso is eigenlijk opgericht ooit de streek naar promotie zocht. Hè? En toen is het Fruitcorso daaruit ontstaan. Ja, mooi. De promotie van de streek. Maar nu gaan we voor Betuws Best. En nu gaan we onder andere voor Betuws Best. Ja. En jullie hebben een bijeenkomst? Ja, die gaat gebeuren op zaterdag 12 oktober van 12 tot en met 2. Dat is een business-to-business evenement. Een onderdeel van is de lancering van het streekmerk Betuws Best. Maar we gaan het over het streekmerk in het algemeen hebben. Want het gaat niet alleen maar over food, maar het gaat ook over non-food. En dat betekent dat wij samen met bijvoorbeeld de laanboomsector en andere sectoren gaan kijken van, joh, hoe kunnen wij met elkaar dat streekmerk beter gaan uitdragen? Dus Betuws Beste laanbomen krijgen we, appels, peren. En wat denk je nog meer aan dan? We hebben hier in deze streek ook bedrijven zitten die ontzettend goed zijn. Je hoeft alleen maar te denken aan bijvoorbeeld Metaglas en dergelijke. Dat is allemaal Betuwse bedrijven. Nou, als je dat allemaal met elkaar gaat uitdragen, dat maakt alles ook wat sterker. En dan heb je ook een duidelijk verhaal naar de buitenwereld. Ja, van wie we zijn. Want we mogen best wel wat trots zijn. Ja, dat zeker. Hè? Ja. We moeten trots zijn op onze regio. Ik denk dat we weten waar we naartoe moeten, als ondernemers althans. Mm-hmm. Hoe gaan we dit merk zien als inwoners van Tiel en de Betuwe? Toevallig vandaag is de eerste ondernemer gestart met het label Betuws Best. En dat zit nu op allerlei kaasproducten bijvoorbeeld. Dus die gaan het al helemaal uitdragen. En we hopen in de aankomende periode nog steeds heel veel ondernemers die zich bij gaan aansluiten. We gaan volgend jaar in maart ook een speciale food trailer rijden van het merk Betuws Best ter promotie van het Betuws streekproduct. En die gaat niet alleen in onze regio is die daar te zien, maar die zal ook buiten onze regio gaan plaatsvinden. En dan komen al die ondernemers aan bod met hun producten, vooral natuurlijk wat we in de Betuwe, in onze mooie Betuwe, inderdaad, allemaal produceren. Ja. Ook mooi voor het vak, hè, vakwerk wat we hier doen. Ja. Maar vooral natuurlijk het fruit en de laanbomen enzovoort. Just. Nou, ik wens je heel veel succes met dit mooie project. Ja. En laten we zorgen dat de Betuwe op de kaart staat met Betuws Best. Gaan we allemaal ons best voor doen. Dit was Tiel aan tafel. Wilt u meer nieuws uit de regio? Kijkt u op www.regiotvtiel.nl of download onze app. Dank voor het kijken. Ik ben Astrid de Groot.